Welkom bij Lubach, ik ben Arjen. Morgen zijn eindelijk de verkiezingen. Dus vandaag is de allerlaatste campagnedag. Er staan ook echt overal flyeraars. Dus wees voorzichtig buiten, want als ze je bijten, dan verander jij ook in een flyeraar. En we hebben geen tijd te verliezen, dus we gaan snel beginnen met... Lubachs campagne carousel. Lubachs campagne carousel, want Den Haag is een draaimolen, de politiek is een kermis... en ik ben een Donald Duck die om juridische redenen net niet echt lijkt. Het is nu echt bloedstollend spannend. Vanmiddag verschenen de laatste peilingen en de Volkskrant vatten dat mooi samen. Slotpeilingen zijn eensgezind, het kan nog alle kanten op. Alle kanten, links, rechts, Rutte terug, België erbij... Limburg eruit, alles kan nog, alles kan nog. Nou, een van die peilingen was deze van Ipsos INO. Kijk, het is heel spannend bovenin. GroenLinks nek aan nek met de PvdA. Maar wat zie ik daar onderin? Moet je kijken hier. NSC staat voor het eerst in weken op 1 zetel. Eddie van Heijen. Hallo. 1 zeteltje. Eddie van Heijem gaat de Kamer in. Hè? Alsof je zegt, Eddie, je gaat op surfkamp. Oh, leuk, met wie? Met niemand. Helemaal alleen en het duurt 4 jaar. En Wilders is er ook. Nou, vanavond was ook het NOS-slotdebat. Om 20:30 waren de grote partijen, en NSC, aan de beurt. En om 7 uur mochten de kleinere partijen met elkaar in debat. En dat is altijd toch een beetje lullig. Hè? Je bent dan toch net het voorprogramma. Toch? Maar de NOS deed er nog een schepje bovenop. Een van de debatjes vanavond was tussen Denk, Volt en ChristenUnie... en ging over de rol van de kleinere partijen. Dat is het koetsie-koetsie-koetsie-debat. Ja. En na afloop kregen ze allemaal chocomel en iedereen had gewonnen. En vandaag ging het ook nog veel over het Eén Vandaag-debat van gisteren. Uitglijders markeren één na laatste verkiezingsdebat. Ja, en het leuke van uitglijders is, hoe vaak je ze ook ziet... ze blijven glijden. De beste promotie nu voor werken bij Defensie is volgens mij dat je met de kroonprinses ergens in een militaire training terecht kan komen. Dat is leuk. Ik gok dat een aantal kerels hier in de zaal daar wel zin in hebben. Maar nou, meneer Jet, wat is dat nou weer voor seksistische opmerking? Dan kan je dekken door ontwikkelingshulp te stoppen. Ja, dan hebben ze misschien iets meer honger in Afrika, maar hier niet. Dan hebben ze misschien iets meer honger in Afrika. Kijk. Ja. De vraag is alleen, is dit een uitgeleider of gewoon een partijstandpunt? Mensen die uitglijden trekken meestal niet zo'n tevreden hoofd. Hierna had hij nog een ontzettende blooper. Toen zei hij Nederland voor de Nederlanders. Nou, het ging de hele dag over de inhoud van het debat. Maar ik zag ook nog iets. Kijk, er dwarrelde van alles door de zaal. We hebben een heel goed beroepsleger. En er is nog veel om te imponeren. Net als dat elke lidstaat dat zou moeten doen. Dat je kan kiezen voor een carrière bij Defensie. Hou het koninkrijk. En dat willen we ook. Ik denk dat het verstandig is om bijvoorbeeld die... Dat altijd gestimuleerd en altijd bevorderd wordt. Dat je ook meteen aan het werk mag. Wat was dit? Een lokale sneeuwbui? Was het Feyenoord PSV? Was het een reclame voor Head & Shoulders? Nee, het was confetti. En het kwam misschien wel doordat 2 dagen eerder in Ahoy... een concert was van Mart Hoogkamer. Dat kan. Nog geluk dat er geen Bacardi Lemon naar beneden kwam. Maar goed, het leek dus alsof de lijsttrekkers een beetje opgefokt waren tijdens dat debat. En ik heb wel een idee waar het door kwam, want die uitzending begon namelijk zo. Ik maak me meer en meer zorgen over een dreigende oorlog met Rusland in de toekomst. Ik heb persoonlijk niks tegen migranten. Maar op dit moment zijn de aantallen die naar Nederland komen te groot. Wow, heftig. Koppeling AOW en minimumloon, goed idee. En dit was met allemaal lijsttrekkers, maar de PVV heeft nog een kanon ingezet. Ze waren in Volendam aan het flyeren. En wie was daarbij? Marjolein Faber. Dat is natuurlijk een risico voor de PVV, want er waren ook journalisten aanwezig. En we weten van Faber, die kan ineens gekke dingen gaan zeggen. Zoals, ik ben een flyer. Nou, even kijken hoe dat uitpakte. Mevrouw Faber, waarom moeten mensen voor een tweede keer op de PVV stemmen? Nou, ik denk dat Nederland die snakt naar verandering. Moment. Ons interview met mevrouw Faber wordt bruut onderbroken. Waarom blijft mij een mysterie? Ik geloof er geen reet van dat ze echt gebeld werd, toch?
Kom maar, mevrouw Faber. We doen even alsof uw telefoon gaat en dan lopen we lekker terug naar het taxibusje. Mijn telefoon, is het Geert? Nee, het was nep. Maar wat zegt Geert? Mag ik hem even? Zorg voor verwarde oud-ministers moet beter. Het NOS-debat van vanavond was trouwens al het 11e landelijke verkiezingsdebat. Er waren zoveel debatten deze campagne. En dan zaten die politici ook nog eens wekenlang in alle talkshows. En ik heb daar veel van gezien, maar alles kijken, dat is me gewoon niet gelukt. Het was te veel. Maar wij hebben iets ontdekt. Er is 1 Nederlander en die heeft alles gekeken. En ik ben toch wel benieuwd wat hij daarvan heeft opgestoken. We hebben nu contact met hem. Even kijken, Bert de Kijker, goedenavond. Ben je daar? Ja. Goedenavond. Ja, meneer de Kijker, u hebt alle debatten gezien. Nee, wacht even. We gaan niet door elkaar. Niet door elkaar. Meneer Lubach heeft het woord, ja? Oké, meneer Lubach, ga uw gang. Maar we praten toch helemaal niet door elkaar? Nee, ik heb u net laten uitpraten, dan moet u mij ook laten uitpraten, hè? Maar... Nee, meneer Lubach, als ik heel even mijn zin mag... Ik maak het even af, ja? Als ik het even af mag maken, dan... Ja, oké, dan maak ik het even af. Ja. Oké, hij is af. U hebt echt veel debatten gekeken, hè? Ja. Radio 1-debat, het eerste RTL-debat, tweede RTL-debat, runners-up-debat, jeugdsnel-debat. Alle lijsttrekkers bij Nieuwsuur heb ik gezien. Vandaag in Site, RTL Tonight, Pauw in de Wit. Zo, u kijkt nog meer tv dan Angela de Jong. Ja, leuk. Die had u ingestudeerd. Als ik even door mag gaan. Het SBS-debat, Eén Vandaag-debat, NOS-slotdebat net, zorgdebat, Groninger verkiezingsdebat, debat van het Zuiden, Tweede Maasvlakte-debat. Tweede Maasvlakte-debat? Ja, dat was met Frans Timmermans, Mirjam Bikker, 2 zeecontainers en een baggerschip. Heb je dat gezien? Die gingen dan onder leiding van Harm Edens met elkaar in debat over de thema's offshore en binnenlands bestuur. Oh, dat ging hard tegen hard. Vooral dat baggerschip wat daar voor racistische drek allemaal uitkwam, dat wil je niet weten. Maar... Ik heb dit helemaal gemist. Wanneer was dit? Ja, het zou kunnen dat ik dit ook door slaapgebrek heb gehallucineerd, hoor. Dat weet ik niet meer, maar man, oh man. Oké, maar heeft u er iets van opgestoken van al die debatten? Hardwerkende Nederlanders snakken naar een stabiel kabinet, dat is 1. En ten tweede, elke keer als het moeilijk wordt, loopt u weg. Ik? Ja, u maakt geen keuzes. U laat uw programma niet doorrekenen. Waarom zou ik dit programma... U zit te jokken, meneer Lubach. U zit letterlijk aan de knoppen. U heeft de kans gehad, u heeft het verprutst. Maar ik heb toch helemaal geen politiek... Oh, en nu is het ineens van huilen, jongen, van... Nou, goed. Ja. Kan maar. Nou goed, maar hebben ze maar wat meer honger in Afrika, hè? Dan vindt u prima. Ja, oké, prima. Gaat het wel een beetje, meneer de Kijker? Nee. Ik wil gewoon rust in mijn portemonnee. Nee. In uw hoofd, denk ik. In mijn hoofd, ja, dat bedoel ik ook, man. Verdomme, ik ben er helemaal klaar mee. Ja, nou, dat klinkt ook verschrikkelijk. U gaat dit waarschijnlijk nooit meer doen. Nou, ik sluit op voorhand niks uit, maar ik zie het niet gebeuren. Ik kom ook gewoon nergens meer aan toe. Ik bedoel, alles lijdt eronder. Ik heb mijn vrouw al weken niet gezien. Ik bedoel, ik zou ook wel weer eens gewoon lekker ouderwets... ja, hoe zeg je dat? Met Amalia op oefening willen, zou ik maar zeggen. Hè? Als u begrijpt wat ik bedoel. Meneer de Kijker, wat is dit nou? Dat is toch eigenlijk... Wat doet u nu? Ja, dat weet ik toch ook niet. Dit had ik gewoon ineens in huis. Nee, dat schattonen is ook moeilijke keuzes durven maken, ja toch? Oké, goed, hartelijk dank en sterkte daar. Bert de Kijker, dames en heren. Wanneer komt dit op tv? Want dan ga ik het kijken. Wat zegt u? Komt dit ook op tv? Want dan ga ik het kijken. Ja, dat is goed. Ja, oké. Goed, dank u wel. Morgen mag iedereen dus stemmen. Bolle Jos, Vieze Jack, Terror Jaap, iedereen. Maar één groep gaat helaas wat minder vaak stemmen dan de rest. En dat zijn jongeren. Er zijn flink wat problemen op te lossen, vinden deze mbo-leerlingen in Arnhem. Maar gaan ze dan ook stemmen woensdag? Dat weet ik eigenlijk niet. Ik hou er niet echt zoveel mee bezig eigenlijk. Bij de afgelopen 3 landelijke verkiezingen lag de opkomst onder jongeren steeds iets lager dan het landelijk gemiddelde. Ja, de jeugd heeft de toekomst, maar niet de opkomst. En misschien is het gewoon een van die domme dingen die je doet als je jong bent, hè? We zijn allemaal wel eens met onze dronken kop thuisgebleven bij de waterschapsverkiezingen, ja toch? Maar het is niet slim, want jongeren zijn al met zo weinig. Hier, maar een kwart van de stemgerechtigden is jonger dan 35 jaar. Terwijl dat in 1995 nog een derde was. Hè, wat is er gebeurd met die jongeren van toen? Waar zijn die allemaal gebleven? Toch? Nou ja.
En misschien denk je nu dat jongeren niet komen opdagen omdat ze lui zijn of geen prioriteiten kunnen stellen. Maar volgens deze onderzoeker heeft die lage opkomst een heel andere reden. Ze hebben het gevoel dat politiek hun problemen niet oplost, vooral met elkaar bezig zijn. Ze hebben weinig vertrouwen in de politiek. Ja, precies. Jongeren hebben geen vertrouwen in al die politici. En het is nog erger dan je zou denken. Hier, ander onderzoek. 4 op de 10 jongeren voelt zich door geen enkele partij gehoord. Wauw, dat klinkt echt niet goed. Hoe gaan we dit oplossen? Hoe wint de politiek het vertrouwen terug van de jongeren? Nou, ik ga dat vragen aan mijn jongste verslaggever, Esra van Hamelen. Esra. Hey. Yo, Esra, what's up? Goedenavond, Arjen. What's up, Miss Skibbity? Ja. Skibbity toilet. Esra, oké, Esra. Jongeren stemmen dus weinig. Hoe komt dat? Nou, het zal je misschien verbazen, maar het boeit veel jongeren gewoon niet. Oké, dus jij zegt eigenlijk de politiek weet de jonge stemmers niet te bereiken. Nee, ik bedoel echt, het boeit jongeren niet. Geloof me, 3/4 van de jongeren denkt dat Dylan Jezus een van de Real Housewives van Amsterdam is. Ja, maar dat ligt aan de politiek. Volgens die onderzoeker hebben jongeren daar helemaal geen vertrouwen in. Arjen, niemand heeft vertrouwen in de politiek. Jij loopt hier toch ook niet rond van... oh, Jan Paternotte gaat al mijn problemen oplossen. Maar jongeren gebruiken het als excuus om niet te gaan stemmen. Ja, maar ik heb toch echt wel het idee dat politici mij wel bereiken... maar ze bereiken jongeren niet. Oh, je hebt geen idee wat politici allemaal doen om jongeren te bereiken. De vernederingen die ze moeten doorstaan. Jesse Klaver zit op TikTok. Moet je kijken. Ik ben dus nog steeds allemaal dingen voor het eerst aan het proeven. Ja. En ik ga echt ver. Om ervoor te zorgen dat jij ook voor die allereerste keer gaat stemmen. Cheers. Dit is echt goor. Deze man is bijna 40. Dit is toch pijnlijk? Ja, volwassenen die ineens hip doen is echt cringe. Maar, Esra, dude, bruv, toch even, hè? Dit was dan Klaver op TikTok, maar is het echt zo erg, Yusu? Ja, Arjen, ik heb er nog eentje. Laurens Dassen, die zich laat roosten op televisie. Laurens Dassen is zo pro-abortus, hij neukt zijn hoeren zonder condoom. Oh. Ja, oh. En dit is dan nodig, hè, want anders kijken jongeren dus niet. Maar misschien hebben de jongeren geen tijd. Prestatiedruk. Geen tijd? Hoe bedoel je geen tijd? Heb je onze fucking schermtijd gezien? Mijn schermtijd, Arjen, mijn schermtijd is een fulltime baan. Jeez, Esra, jij bent niet heel positief over je eigen generatie, hè? Kijk, jongeren kunnen toch ook zelf een keer moeite doen. Een krant lezen, een stemwijzer invullen, een debat kijken... in plaats van de hele dag te roepen... de politiek houdt zich niet bezig met jongeren. Nee, jongeren, jij houdt je niet bezig met de politiek. Ja, maar misschien hebben jongeren wel... Arjen, ja. Zou ik even iets mogen zeggen tegen de jongeren thuis? Ja, ga je gang. Mag ik een inspirerend muziekje? Een inspirerend muziekje, ja? Oké, even kijken. Hier? Oh, ja, hier. Jongens, vinden jullie het niet gênant dat we zo betutteld moeten worden? Dat Rob Jetten onze aandacht probeert te trekken met thirst traps? Of Jesse Klaver door matcha te drinken? Is dat echt pas het moment dat we denken... oh ja, democratie, dat is belangrijk. Dus pak je stempas. Hij zit nog in de envelop. En de envelop zit nog dicht, want die ligt nog op de trap. Maar maak gebruik van je democratische recht. Yuzu, Skibbity Toilet, Slay. Slay, dankjewel, Esra. Prachtig. Dan, naast de strijd om de kiezer is er morgen nog een andere strijd bezig. Namelijk de strijd om welke gemeente het snelst de stemmen kan tellen. En dat wordt behoorlijk serieus genomen. Bij de vorige Tweede Kamerverkiezingen was Schiermonnikoog bijvoorbeeld de snelste. En tuurlijk, dat is ook omdat er op Schiermonnikoog weinig kiezers wonen. Maar volgens burgemeester Ineke van Gent komt het vooral door de speciale ploeg die elke verkiezing wordt samengesteld. Hier, we hebben een heel systeem gemaakt met tellers, vouwers en lopers. Ja, de slimmen gaan tellen, de snelle lopen en de losers vouwen.
Ook op Vlieland zijn ze er altijd heel serieus mee bezig. Bij de laatste verkiezingen hadden ze daar toegang tot de allermodernste technologieën. Het wordt spannend. De tafels hier om me heen staan al klaar om te tellen. En ik denk dat ik het geheim van Vlieland, waarom ze zo snel zijn, bijna ontdekt heb. Want de tafels hier kunnen rijden. Dus ze kunnen ze door de hele ruimte verplaatsen. Zo! Rijdende tafels. Dat is 1 dag per 4 jaar handig en de rest van de tijd fucking irritant. Nou. Het gaat nu dus vaak tussen Schiermonnikoog en Vlieland. Maar vroeger was het meestal het Utrechtse Renswoude dat het snelste was. Dit was in 1986. Ik begrijp dat de eerste gemeente binnen is. Kijken of dat net bij de gemeenteraadsverkiezingen het Utrechtse dorp Renswoude is. Bingo, dat is Renswoude. Bingo? Ja, ze maakten er echt een showtje van, hoor. En bingo hebben ze vaak gehoord in Renswoude. Want Renswoude was jarenlang de onverslaanbare kampioen. We zagen het net dus 1986, maar ook in 1990, 94 en 98. Renswoude, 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 bingo, bingo, bingo. Maar dan, 2002, een keerpunt in onze democratie. Schiermonnikoog telt het snelst. En sindsdien gaat het helemaal mis in Renswoude. In 2006 was het weer Schiermonnikoog dat als eerste klaar was. De gloriedagen van Renswoude waren voorbij. Hier, afgelopen 10 jaar, alleen maar Schiermonnikoog. Renswoude is het helemaal kwijt. Maar dit jaar wil Renswoude het tij keren. En wij kregen een gelekte trainingsvideo in handen van de gemeente Renswoude, waaruit blijkt hoe ze dat willen gaan doen. Beste Renswoudenaren, de afgelopen jaren zijn we met stemmen tellen keer op keer verslagen door Schiermonnikoog. Maar Renswoude accepteert geen nederlaag meer. Wij zullen niet langer worden vernederd door een zandplaat in de vorm van een penis. 29 oktober 2025 wordt onze nieuwe bevrijdingsdag. De afgelopen 2 jaar hebben we in het diepste geheim gewerkt aan operatie Countdown to Glory. Fase 1, de voorbereiding. Bij de voorgaande verkiezingen waren dit onze stemmentellers. De afgelopen maanden zijn ze 1 voor 1 van hun bed gelicht en overgebracht naar een detentiebunker op Spitsbergen. Hun taak wordt overgenomen door de laatste 7 winnaars van de wiskunde-olympiade van Seoul. Fase 2, verkiezingsdag, 7:15. 2 van onze fregatten zullen aanmeren in de haven van Schiermonnikoog. Aan boord 2800 stemgerechtigde Renswoudenaren. Hierdoor zal het aantal stemmers op Schiermonnikoog verviervoudigen. Ook aan boord onze dorpsgek Schele Martin, die undercover zal gaan bij de Schiermonnikoogse stemmentellers. Door zijn mislukte staaroperatie en opvliegende karakter is hij een cruciale pion in deze missie. Ook omdat ze daar geen idee hebben wat er gebeurt als Martin niet om precies 9 uur zijn bakje appelmoes krijgt. 11:45. Uitschakeling van het lokale gezag. Burgemeester Ineke van Gent wordt naar het vasteland gelokt met een bon voor gratis lasergamen in Warven. Door het ontstane machtsvacuüm zal het eiland zijn stemmen moeten tellen in een staat van totale chaos en anarchie. Fase 3, verkiezingsavond. Om 9 uur sluiten de stembussen. Om 9:05 begint Taylor Swift aan haar gratis concert in Hotel van der Werf. Niemand op het eiland zal nog zin hebben om stemmen te tellen. Het optreden van mevrouw Swift wordt betaald uit het defensiebudget van Renswoude. Om 9:10 zet onze elektricien Barry de lichtsterkte van de vuurtoren op maximaal, zodat de stroom op de rest van het eiland uitvalt. 9:55. Ineke van Gent komt terug van het lasergamen. Het was gezellig, maar de euforie slaat om als ze haar eiland aantreft in een stikdonkere chaos. Dan krijgt ze een pushmelding op haar telefoon. Renswoude als eerste gemeente klaar met tellen. Mission accomplished. Operatie Countdown to Glory. Bingo, motherfuckers. Ja. Schiermonnikoog sterkte morgen. En Taylor, toi toi toi. En tot zover de allerlaatste... Lubachs